Zomaar met AE. Ja. Hoe ontstaan? Hoe ontstaan? De naam zelf. Ja, dat ontstaat natuurlijk gewoon zomaar. Nee, we hebben lang nagedacht over een naam. En we vonden het leuk om een Nederlandse naam te kiezen. En het woord zomaar is een woord wat je stiekem heel vaak gebruikt zonder dat je het doorhebt. En vanaf nu je onze naam hebt gezien, moet je elke keer als je het woord gebruikt, moet je toch eventjes aan ons denken. Ook al gebruik je het gewoon in een zin in het dagelijks leven, zeg je ja, ik was zomaar ergens. En dan, oh ja, die band. En dan achter in je hoofd begint dat toch even weer terug te komen. En de AE, dat is toch even om het chic te maken. Eigenlijk zijn we met z'n drieën los van elkaar al heel lang met muziek bezig. Robin zingt, ik speel gitaar, Thomas zingt ook. We hebben gewoon heel veel individueel gedaan, maar niet echt samen. We kennen elkaar super lang. Ja, toen op een gegeven moment, we zaten altijd al met gitaar, liedjes te zingen. We dachten van nou, waarom doen we hier niet iets mee? Weet je? Waarom gaan we dit niet gewoon doen? En zodoende is het zomaar geworden. Wij hebben zeker heel veel plannen en ambities. We gaan veel meer nummers uitbrengen, optredens geven. Gewoon alles aanpakken wat we kunnen, gewoon zoveel mogelijk doen. Dat is toch het leukste wat er is. We hebben nu 1 single echt officieel uitgebracht die je dus kunt downloaden. Maar we hebben ook heel veel andere nummers nog sowieso op de plank liggen. Maar ook die al af zijn. Dus tijdens een optreden van ons doen we ook die nummers. Maar we doen ook heel veel covers. Covers die mensen allemaal kennen. Zoals Alles is Liefde. Of nummers van Nielson. Wat we toch wel hele coole artiesten vinden. Dus dat doen we ook. De allergrootste droom is toch het stadionconcert. Maar dat is echt nog lang ver weg, denken we. Ja, je weet maar nooit natuurlijk, maar dat is toch iets waar we altijd naartoe werken. Dat is echt zo'n groot ding. En verder vooral veel meer muziek gaan maken, veel meer muziek uitbrengen. Blijven doen wat we nu doen, optredens. Daarmee doorgaan. Ja, het zou heel top zijn. En wat natuurlijk ook een hele grote droom van ons is, echt de nummer 1 hit scoren. Gewoon de zomerhit. Waarmee je dan hoop ik ook weer dat stadionconcert krijgt.